ken je wel, hè? Dat is de Piano Man, nummer 3 in de top 2000. Maar wat mij nou zo opvalt, het afgelopen jaar dat we zo lekker aan het optreden zijn met de Billy Joel Experience, is dat mensen heel vaak helemaal niet weten hoeveel liedjes ze eigenlijk wel niet van Billy Joel kennen. Deze bijvoorbeeld is ook van hem. She can kill with a smile, she can move with her eyes, she can... Of deze. I don't go changing to try and please me. Of hele bekende introotjes, ik hoef alleen maar dit te spelen, dan ken je het wel. Of deze. Maar ook hele vrolijke liedjes. Deze bijvoorbeeld, ik kan uren doorgaan of zo. Die dus, ja, precies. Kom lekker kijken, wij spelen al deze hits en ook nog wat kleine dingetjes voor de fans op 16 maart in zaal 7 in Venray. Zorg dat je erbij bent. 16 maart, zaal 7, Venray. Het wordt weer een knotsgekke dag met verschillende buurtrekeners, artiesten en natuurlijk nachtwerk om helemaal in de stemming van de vastelovend te komen. Kom ook op 24 februari naar Hulsman met Nakse dakramen. Jan Nillissen vertelt tijdens deze lezing over Boxmeer het verhaal dat schuilgaat achter de aardkundige verschijnselen die een beslissende rol speelden bij de wijze waarop de mensen het landschap inrichten. Speciale aandacht gaat uit naar de culturele codes die het leven van de bevolking beheersten en van grote invloed waren op de beslissingen die werden genomen. Op zaterdag 16 februari organiseert dansschool Jansen Dansen en Sporten een dansavond met orkest Old Trends. Kom eens een kijkje nemen en een dansje wagen. Weer eens wat anders dan Supersonic Blues Machine of Joe Bonamassa en Beth Hart. Kom luisteren naar singer-songwriter Adam James Sorensen en multi-instrumentalist Jan van Bijnen. U bent op 16 februari van harte welkom bij Wim Baltussen in Kasterij. Salsa, kizomba, reggaeton, merengue en bachata. Je kunt deze dansstijlen allemaal uitproberen tijdens La Salsa op zaterdag 16 februari in de Soul Community. Ben je benieuwd? Kom kijken, dansen en genieten. Tot en met zondag 31 maart exposeert het kunstenaars-echtpaar Zabia Bulgaar en Frans Schijven in de Pop-Up Gallery aan het Kapelaanspad 38. Zo heel vaak krijgen we niet de gelegenheid om gezamenlijk te exposeren. De Pop-Up Gallery in Venray biedt ons de komende 2 maanden deze kans. Aldus het echtpaar.